Goedemorgen, lieve mensen. Dit is Lumeria met het positief bericht op dinsdag 26 september. Het is een leuke dag. Alle dagen zijn leuk. Alleen deze is nog veel leuker, want vanavond geef ik een lezing in dorpshuis De Hugte in Houtige Hagen. Dat ligt bij Drachten. En volgens mij is het nog niet uitverkocht. Tenminste, 2 weken terug nog niet. En wat is uitverkocht? Er kunnen 100 mensen. Dus er is eigenlijk altijd wel plek zat. Goed, dan ga ik vertellen over het wel en wee in de wereld. Ik ga het natuurlijk hebben over deze week. Deze week is wanneer ik de filmpjes opneem, is de 14e over Marokko, over Libië, over president Biden. Of die nog president is, dat weet ik niet. Dus er valt heel veel te vertellen. En ook ga ik jullie vragen beantwoorden. Dat is belangrijk, dat je ook de kans hebt dat ik een vraag die jij hebt, kan beantwoorden. Alle vragen zijn mogelijk. Als ik op jouw vraag nu een antwoord weet, is dat mooi meegenomen. Stel je voor dat ik het antwoord niet weet, dan ga ik voor je zoeken tot ik het antwoord wel heb. En misschien vind ik hem nooit. Alleen op mijn Telegram-kanaal kan je me altijd volgen. Op Facebook ook, maar Telegram is wat toegankelijker. Kan ik wat meer zeggen. En dus daar mag je ook altijd vragen stellen. Goed. Dat vanavond. Het is vandaag een 78-15-60. Oh, denk ik, shit. Ik had beter een andere dag uit kunnen kiezen. Waarom nou? Nou, dat is zo'n duveltje uit een doosje. Ik denk dat best wel wat kritische vragen uit de zaal komen. Dit is zo'n dag waarop het echt wel heel goed gaat. Waarop de balans wel gehanteerd wordt. Alleen waarbij ik best wel of mensen komen die, misschien een hele uitdaging zijn. Ik ben benieuwd. Dus dat kan je op je pad tegenkomen. Een manager die een sneer geeft, een collega die achterbaks is. Soms dan gebeurt dat op dit soort dagen. Maar weet, jij bent sterk, jij bent krachtig en jij kan daarmee omgaan. Als ze zeggen dat je een dikke truck met een dikke kont bent en zweverig haar, dan zeg je dankjewel. En dan loop je door. En dan zeg je wat fijn dat je me helemaal serieus neemt en dat je zelfs aandacht aan mijn uiterlijk geeft. Dankjewel. Zo doe je dat. Oh ja, die Mark van Ransteen, die noemde mij gewoon 6 mei. Ja, ik weet het heel goed, 7 mei was het. 6 mei was hij bij de koning en 7 mei was ik gewoon aan de beurt. Die noemde mij zweefteef. Dan denk ik, wow, hij durft wel. Dankjewel, Mark. Met je 190.000 volgers op Twitter. Nou, fantastisch. En jij bent viroloog. En jij noemt mij een zweefteef. Dat vind ik heel dapper. Nou, daar heb ik dus een hele mooie, kan je op mijn Facebook en Twitter, kan je dat teruglezen, X is nu, kan je dat mooi teruglezen. Daar heb ik dus een spelletje van gemaakt, want dat vind ik heel leuk. En, wauw, John de Mol senior zei al, maakt niet uit hoe ze over je praten, als ze maar over je praten. Zo werkt dat. Nou, zo'n dag is het. Het is een beker zesdag. We hebben veel bekers nu in dit rondje. Beker zesdag, dat betekent dat er geven en nemen, zorg voor je huis en je hart. Wat heb je nodig om gezellig en comfortabel goed te kunnen leven? Niet alleen in je huis is ook de maatschappij. Ga erover nadenken. Zie je dit filmpje op maandagavond na 9 uur, dan post ik ze vaak. En zie je deze overdag, doe mij een WhatsApp briefje en dan kan je altijd nog komen in de Hugte, dorpshuis De Hugte, Houtige Hagen bij Drachten. Entree is €5. Goed, dankjewel lieve mensen, tot morgen.